Ik ben mevrouw van Kampen. Ik heb van augustus 1952 tot 1956 op kostendoor gewerkt. Ik had een andere opleiding, maar dit beviel me niet. In de kinderverzorging en toen kwam er een postbesteller, Jan de Notter, en die vroeg of dat ik geen zin heb op kostendoor te komen werken. Dat heb ik toen gesolliciteerd bij de familie van Dijk. Die hield postkantoor met zijn dochter samen. Maar er werd ook vroege diensten gedraaid. Dat was van 's morgens 6 uur. Want dan kwam de post aan met de postauto uit Rotterdam. En die gooide de postzakken binnen voor de bestellers. En dan was er altijd een zak bij. En dat was voor kantoorwerk. Waar wij de gegevens moesten doen van geld wat uitbetaald moest worden en dergelijke. En aangetekende stukken. Daar maakten wij dus een lijst van en dat deelden we uit onder de bestellers. De bestellers die moesten dat meenemen voor de buitendiensten. Want we hadden op Barendrecht buitendiensten. Dat was vanaf de Cornisseweg naar Smitshoek. En een gedeelte dat ging naar de Koedoot. En een gedeelte dat ging naar de Dordtse Straatweg en de Noldijk. U had het net over een postwissel, maar wat was dat precies? Een postwissel is een bewijs, een betalingsbewijs. Mensen die van de een naar de ander geld over wilden maken, die kwamen dan om een postwissel. Die vulden ze in, betalingsbewijs. Wij schreven hem in op een lijst. De rechtse strook, dat was de breedste strook, die kregen de mensen mee. En dan konden ze, dat was hun betalingsbewijs en de andere postwissel op zich, die werd bezorgd bij degene waar die zijn moest. Die kwam enig tijd later, kwamen ze weer naar het postkantoor en dan kwamen ze het bedrag wat erop stond, kwamen ze innen. Van legitimatie hadden wij nog nooit gehoord, want iedereen kende iedereen. Dus dan scheurden wij het linkse strookje eraf, dat was het smalste strookje. Die scheurden ze eraf. En dat mogen ze mee terugnemen, ze namen het geld mee en het middenstuk hielden wij. En dat boekten wij in als uitgave. Dat is onze kascontrole, dat wij dat geld uitgegeven hadden en dat was bewijs dat we dat uitbetaald hadden. Zo werkten we dan met postwissels. Dat werd gedaan met mensen die na scheidingen of iets een tientje in de week moesten betalen. Dus dan kwam bijvoorbeeld op dinsdag kwam meneer een tientje brengen en mevrouw die kwam op vrijdag het tientje halen. Maar dan hadden we wel al die handelingen natuurlijk van boekingen en alles ertussen. Wat is dan het verschil met de postgiro? De postgiro, dat was dat waren formulieren, die konden ze ophalen. En dan konden ze eventuele rekeningen buiten de gemeente of naar een zaak, konden ze daar het geld opstorten bij ons. Wij brachten, deden dat invullen en het inden het bedrag, maar we betaalden het niet uit. Een postwissel, dat kon wel uitbetaald worden door bestellers of door ons. Maar de postgiro, daar zat altijd een postbank tussen. Dus de mensen moesten, degene die ze aan betaalden, die moesten dus echt een postgiro hebben. En dat had iedereen niet. Dus vandaar dat ook ze nu aan de wissel gebruikt wordt. En wij moesten al de girobiljetten moesten wij opsturen naar Rotterdam. En in Rotterdam werd het verder verwerkt naar de postbanken. We hebben hier een foto van het spaarbankboekje. Wat voor werkzaamheden had u eraan? Er was ook een gelegenheid om bij de Rijkspostspaarbank te sparen. Daar hadden ze speciale boekjes voor. Daar kwamen ze mee naar het postkantoor en dan deden ze daar een bedrag van 10 of 15 euro. Dat was helemaal verschillend. Het was geen vast bedrag. Die boekten wij erin en we schaven er een stempel op van de gemeente Barendrecht en ze gaven het boekje mee terug. En wij boekten het bedrag in het speciale boek wat we daarvoor hadden van het hoofdkantoor, dat bedrag bij ons gestort was voor de afdracht. Maar mevrouw van Kampen, we hebben het gehad over de postgiro, over de postwissel en over het spaarbankboekje. Er moet toch wel heel wat veel contant geld aanwezig zijn geweest in die tijd op het kantoor. Ja, het is natuurlijk niet te vergelijken met de bedragen die nu allemaal roleren. Maar in die tijd, dan werd dat gewoon opgeteld. En we zeiden, nou, zoveel geld hebben we nodig, want dat hebben we ingeboekt. Dus ontvangen van de mensen. En dat moeten we afdragen. Dat moet naar Rotterdam. Dus dat werd in een leren
tasje gedaan dan. En dat leren tasje, dat ging weer in een postzakje. Want ja, het moest uiteindelijk naar Rotterdam. Lakstempeltje erop en dan mocht het in de cabine mee. Niet in de achterbak van de auto. In de cabine nam die mee en de chauffeur die tekende dat hij dat zakje meegenomen had. En zo ging het naar Rotterdam en daar werd het geld verder verwerkt. Maar we moesten wel altijd natuurlijk een bedrag thuis houden voor het uitbetalen weer van de postwissels en dergelijke. Dus al dat baargeld in die zak naast de chauffeur, dat ging gewoon zo over de weg? Ja, dat ging gewoon in de auto mee en dat ging gewoon over de weg. Vertrok dat naar Rotterdam, naar het hoofdkantoor. Een van de diensten van het postkantoor was de dienstenservice in de vorm van een telegram. Hoe ging dat in zijn werk in die tijd? Als er een spoed was in de familie dat direct doorgegeven moest worden en de mensen hadden geen telefoon, werd er een telegram gestuurd. Maar dat werd dan bij een postkantoor opgegeven, maar al iets hadden natuurlijk geen telex om het naar de plaats van bestemming te doen. Dus vandaar dan werd er een telegram gestuurd. Dat moesten wij opnemen per telefoon en dat moesten we via alfabet, dus A van Anton, B van Bernard, moesten we dat heel precies ging allemaal. Als ik dat dan op papier had staan, dan belde ik de bezorgdienst van de telegrammen. Dat was de vrouw van de post, Jan de Notter. En die kwam dan op de fiets en die bracht op Barendrecht bracht ze zo'n telegram weg. Dat was altijd een hele klus, want ze moest soms de hele andere kant van het dorp zijn. U werkte ook tijdens de watersnoodramp in 1953? Ja, en toen was het echt heel druk, want er waren natuurlijk families die moesten ineens evacueren. Dus waar zijn we? En die hadden tegenwoordig hebben ze natuurlijk een telefoontje zeggen, joh, ik zit daar. Maar dat werkte toen nog niet natuurlijk, dus dan hadden ze geen telefoon en dan verzonden ze een telegram. Ik ben daar en daar. En dat moesten wij dan doorgeven aan de mensen, de familie hier. En dat bracht dan mevrouw de Notter, die bracht dat dan bij de familie. Dan wisten ze, hadden ze enig idee waar de familie gebleven was uit Zeeland en dergelijke. En toen hebben we een hele drukke tijd gehad met telegrammen. En dat was precies natuurlijk in de winter, dus nou niet bepaald gezellig voor de. We zijn bij Joop Wieperaat en die heeft ook bij de post gewerkt. Joop, wanneer heb je op het Barendrechtse kantoor gewerkt? Ik ben in dienst gekomen in 1966 tot 1971. Daarna ben ik begonnen als besteller, als postbesteller, tot aan mijn militaire dienst. Toen ben ik even terug geweest en daarna heb ik mezelf mogen ontwikkelen in het oude staatsbedrijf. Toen je bij de post kwam werken, had jij de status van ambtenaar. En als er iets fout ging, dan werd dat officieel straf, werd het bijgeschreven op een strafstaat. Hoe ervoer je dat? Als je dan een keer in de fout ging of je was een keer te laat in dienst of je ging, er kwam een klacht van de klanten uit het dorp, dan werd dat genoteerd dat jij dat fout gedaan had. En dat voelde echt niet prettig op dat moment. Ja, toen je kwam werken, werd je beëdigd. Dat werd gedaan door de directeur. En wie was dat in die tijd? Dat is heel bijzonder. De directeur was destijds de heer Rozenboom, directeur. En dan de eed moest worden afgelegd om het briefgeheim en de geheimhoudingsplicht vast te leggen. En dat werd gedaan meestal voor de bestellers op de zogenaamde slaapkamer van het oude kantoor aan de Dorpstraat, waar de sortering plaatsvond. En ook daar heb ik met mijn twee vingertjes in de lucht gestaan. Zo waarlijk helpen mij God almachtig ten overstaan van de directeur. Ik zweer getrouwheid aan de koningin en getrouwheid aan de wetten van het land. En voorts zweer ik te beëerbiedigen de belangen van het Rijk met al mijn vermogen, zonder ooit of enige reden, hoe ook genaamd, mij van mijn plicht te doen afbrengen, of iets te doen of te laten dat in strijd daarmee is, en eindelijk dat ik omtrent brieven, telegrammen en telefoongesprekken de stipste geheimhouding zal bewaren en nimmer enig geheim dat mij in mijn bediening mocht worden toevertrouwd aan iemand, wie het ook zijn mocht, zal openbaren anders dan aan degene aan wie ik dit uit hoofde van mijn bediening verplicht ben te doen.
Ik was postbesteller en met name op maandagmorgen ging ik heel vroeg op mijn fiets, op mijn mobiletje, richting Barendrecht van Heerjansdam om de brievenbussen te lichten. Want om 6 uur komt de postauto uit Rotterdam en dan moesten alle bussen in Barendrecht gelicht zijn en de post daaruit die moest gestempeld worden en gesorteerd worden in 2 gebieden. Om 6 uur kwam dan de postauto uit Rotterdam met een vracht met postzakken en die werden dan door de postbestellers uit de auto gesjouwd op de stoktafel neergelegd. Die bundels die werden uit elkaar gerukt en die werden in mandjes gezet op de sorteertafel en we stonden daar rug aan rug te sorteren op de lopen, de wijken van Barendrecht. En toen gingen jullie post bezorgen en hoe lang was je daarmee bezig? Ieder had een stukje van de wijk, neem ik aan? Dat was afhankelijk van de grootte van de wijk en het volume van de post op dat moment in je eigen wijk. Afhankelijk van de drukte hadden we dan een tijd tot 11, 12 uur, soms 12:30. Maar soms ook door de drukte kwam ik wel eens na de middag kwam ik terug. Ja, want in die tijd werd er 2 keer per dag werd de post bezorgd en ja. Op zaterdag 1 keer. Zaterdag werd 1 keer bezorgd en maandag ook 1 keer, want maandagmiddag, dat was de maandagmiddagpost ook. Ja, wat deden jullie in de tussenliggende tijd? Want ik neem aan dat er een sortiment van pauze was tussen de eerste bestelling en de tweede bestelling. Ja. En afhankelijk van hoeveel het post. Ja. Wat deden jullie in de tussenliggende tijd? Dat was wel grappig, want sommige bestellers die woonden in Rotterdam. En er was de tijd te kort om met hun fietsje terug te gaan naar huis voor de boterham. Dus ze namen de boterham, het lunchpakketje, namen ze mee. En een beetje dollen en een beetje uitrusten. Zo kwamen die postzakken dus binnen. En dan hadden we dus 2 soorten mesjes voor. Eén een ringmesje, die deed je om je wijsvinger. En op zo, met deze handelwijze trok je in 1 vlug trok je die zak open. Daarnaast hadden we ook een normaal mes. Dat was wat gebruiksvriendelijker. Om dan op deze manier de zak open te maken. Maar inderdaad, we hadden dus geen elastieken, ook niet voor de bundels. Ook de bundels die waren verpakt. In touw. We hebben hier een foto van de meneer in een stofjas die de brief aan het stempelen is. Kan je het een en ander vertellen over de stempelen, de stempels en de diverse soorten stempels? Hier heb ik nu zo'n stempel van Barendrecht. En het is hetzelfde model als voor deze meneer de post staat te stempelen. Deze stempels, van speciaal staal, die werden gemaakt bij een fabriek in Oost-Duitsland destijds. Daar had een staatsbedrijf een speciaal contract mee en daar werden de stempels gemaakt. En waarom een stempel op een postzegel te plaatsen? Dat is heel simpel om ongeldig te maken. Ja, en naast die poststempel hadden jullie nog andere attributen, stickers ja. In het bijzonder, om op de brieven te plakken. Kan je daar wat van laten zien en wat over vertellen? Ja, dat is ook wel leuk. Dat is ook wel leuk. Hier zien we bijvoorbeeld een stempel met alleen posterijen erop. Dat stempel dat werd gebruikt als er vanuit de bestelling brieven tevoorschijn kwamen waar geen stempel op zat. Daar, met dit stempel, posterijen, werd die postzegel dan ongeldig gemaakt. Dan zien we hier nog een donker stempel met BRD nummer 1. Dat is een stempel van Barendrecht. Elk postkantoor had zijn eigen afkorting. Barendrecht was BRD en is BRD. En dat stempel dat werd gebruikt als lakstempel. En een lakstempel werd gebruikt op labels op postzakken waarin waardevolle poststukken in terechtkwamen. Zoals aangetekende stukken, gerechtelijke brieven en ook het geld. De bankbiljetten die werden verzonden en teruggestuurd aan de kassier, in dit geval Rotterdam. In 1997 ben ik bij de post begonnen. En ik ben met 40 dienstjaren ben ik eruit gegaan en dat was dan in 1996. Hey, Jan, kan je wat vertellen over de sfeer op het werk? Ja, altijd heel gezellig. Een kleine groep. Ik ben als 6e besteller daar begonnen. En toen ik stopte, daar hadden we 36 werknemers.
Ja, meneer, je hebt het over gezellig, maar in die tijd was je wel gewoon ambtenaar. Moest je houden aan voorschriften, waren regels, neem ik aan. Tuurlijk, we waren ambtenaar, maar omdat het hier erg kleinschalig was, die speciale voorschriften, ja, die leefde hier wel na, maar dat ging hier al erg gemoedelijk. Het is voor mij zelf nooit een probleem geweest. En natuurlijk, je bent in het begin officieel beëdigd. Maar ja, qua opleiding, dat ging hier allemaal erg kleinschalig. En dat regelde allemaal Jan de Rottenbroer. Dus, hoe lang duurde die opleiding dan? 6 weken. Ja, 6 weken liep ik met hem mee. Alle wijken wat toen voor Baarnen gold. 2 of 3 keer met elkaar dat doorgelopen en na 6 weken, nou ja, dan werd hij voor de leeuwen gegooid, zoals wij dat te noemen. Dan moest je het zelf gaan doen. Ja, jullie werden ook op pad gestuurd om AOW te brengen bij de mensen in de buitengebieden. Hoe zat dat? Want hier in het centrum, zeg maar, in Baarnberg zelf moesten de mensen ophalen, maar jullie gingen naar de buitenwijken? Wij moesten ook geld? In de buitenwijken namen wij dan de AOW mee voor de mensen, maar ook werd daar bij de boeren melkgeld uitbetaald. Kinderbijslag bij de vrouwtjes, maar dat was alleen in de buitenwijk hoor. De wijken rondom het postkantoor moesten de mensen het zelf halen. Nou, dat was dan met een kwitantie ondertekenen en dan gaf je de mensen het geld. En dan kreeg je zo hier en daar wel eens een fooitje. Meestal bij de meest eenvoudige mensen, dan kreeg je de grootste fooi. Ik weet niet of dat leuk is om dit even te vertellen, maar ik weet nog dat ik bij een boer melkgeld uit ging betalen. En toen had ik een stuiver te weinig. En toen zegt hij, Jan, we zien je volgende week weer. Maar wel om die stuiver vragen. En dat noemden wij dan hard uitgedrukt. Echte harde wijkers waren dat. Ja. Ja, je liep me met een hoop geld op zakken, kan je je voorstellen. Was er een vorm van beveiliging? Hoe ging dat? Nee, helemaal geen beveiliging. Je had een speciale portemonnee. Dat noemden wij dan de knip. Dat was ongeveer zo'n een soort beursje. Nou, we hadden natuurlijk toen die lakense pakken, dat ging in de binnenzak. Met aan de andere kant de kwitanties ook op loopvolle orde. En dat bracht je zo bij de mensen. Dan was het meestal een bakje koffie. Even een praatje, je was ook eigenlijk een beetje een soort sociaal punt. En wij wisten ook van het dorp alles en die buitenwijk, die mensen wilden wel op de hoogte blijven natuurlijk met een aantal dingen. Dat was het leukste onderdeel van je werk? Ja, een van de leuke delen. Ja, ja.